Net Ian wist dat het protest van de Frieske boeren in de eigen haatstad Joert zagrut worden zoer. Het gaat om een spontaan protest. Via WhatsApp-groepen en Facebook worden boeren in de Rin van de Moon mobiliseerd. Liek je er eerst tientallen boeren te wijzen, later worden het er honderden. De boeren reageren op een besluit dat de provincie Ties genomen had. Dat besluit zit zo. Vee stiet stikstof uit. Om de stikstofuitstoot waarom te brengen, willen provincies boeren uitkeerpje. Ze krijgen geld om haar een vee voor te dwaan. De kei van deze twee boeren produceren te volle stikstof. Boer 2 wordt uitkocht. Boer 1 had meer ruimte voor zijn kei en dus gaat de stikstofuitstoot naar onderen. De boeren binnen benauwd dat de ruimte die vrijkomt, jong wordt aan bouwproject en dat zo de boerensector dus lietser wordt. Waarom bij het protest? Al gauw griept de politie in. Ze roepen op om net meer naar jou te komen om de trekkers zorgen voor een verkeerschaos. De boeren binnen duidelijk. Ze gaan net eerder voort omdat de provincie de voorgenomen maatregel weer omdraaid had. Die handtekening gaat van tafel en alles boven je zet maar met hem in je bijna. Na lang wachtjen komt deputair Kramer bij een verklaring. Je signaal is heel duidelijk en net mis te verstaan. Je hebben een probleem met de beleidsregels. We kunnen het alleen nog maar oplossen als we het mooi met elkaar oplossen. Vandaar dat wij het besluit genomen hebben om de beleidsregels in te loeken. Dank u wel. Vanmorgen om jou begon dit er al in en dat we dit varken kregen met al die boeren, met al die, ik weet dat je het zien saffele jonge boeren die hier gewoon letterlijk in overal maar de klaai aan lezen staan. Dat is gewoon echt, ja, dat is echt fenomenaal. Het besluit weer inletsen bij de blied mij? Nee, het besluit wat ze nou zijn hebben, ben we wel blij mee, ja. En het wordt ik dat we nou eens een keer wat antwoord weer rond krijgen, dat het wel goed gaat.